Jongens, welkom bij deze nieuwe aflevering van onze Dortmund Career Mode. En vandaag zitten we in de transferperiode. En er zal nog veel mogen gebeuren aan mijn team. Ze aan mij nog niet. Ik heb al naar wat spelers gezocht die ik zou willen. Ik weet niet wat mijn team zou willen. Niet speciaal precies iets. Maar we hebben zeker en vast wel al wat gedachtjes. We hebben gescout. Laten we eens kijken wie dat wij hebben. Nee, die staan hier niet tussen. Wacht, hè. Laten we eens even kijken, hè. Dus we gaan naar transfers. Ja. Oh my god. Oké, hier. Dus ik heb naar Januzaj zitten scouten. En ja, voor de links-mid-positie heb ik eigenlijk alleen maar Royce. En ja, als er iets met Royce gebeurt, moet ik toch een backup hebben, hè. Dus... ik ben van plan om Januzaj te huren voor een vol seizoen. Zonder bijkomend contract. Dus gewoon een jaartje lenen. En nee, dat dat zeker een haalbare kaart is. Dan zou ik graag Lacazette willen voor in mijn team. En hij heeft blijkbaar ook een belangstelling van Wolfsburg en de Spurs al opgeroepen. Dus we gaan gewoon proberen om hem te kopen samen voor de prijs van Ramos of Immobile erbij. Dus ik denk dat ik ga proberen om Immobile erbij te geven. Plus, laten we al eens zeggen, 2 miljoen, niet 20 miljoen, 2 miljoen. En we zullen zien wat ze daarop zeggen, want ik denk dat Lacazette zeker een goede aanwinst zal zijn. Vargas kunnen we niet krijgen. En hier Azpilicueta. Die ga ik ook informeren. Want ja, ik heb wel Smeltzer en Grobcrouch voor mijn centrale positie samen met Piszczek. Maar Grobcrouch is niet... de allerbeste is maar level 75 en dat is dan mijn eerste backup. Dus ik zou toch graag een net iets betere backup willen. Dan voor een verdediger Hoades, die zou ik heel graag willen. Vooral omdat ik niet graag met Subotic speel. Dus moest ik hem in de positie van Subotic kunnen krijgen. Dat zou gewoon fantastisch zijn. Dus we gaan gewoon niets bieden en dan Subotic erbij geven. En dan kijken wat ze daarop zouden zeggen. Dat zouden al echt mooie transfers zijn. Hier tussen moet ik niet echt naar iemand zoeken. Ik ben aan het denken of ik nog... Ja, ik had nog mensen zitten zoeken. Ze. Als ik ze hier niet vind, dan zal ik ze gewoon intypen. Oké, dan ga ik hem gewoon intypen. Ik was ook nog aan het zoeken naar... Hier staat hij wel. Mustafi lijkt me ook zo nog een top speler om te kopen. Die Gigilio gaan we ook nog eens proberen te kijken. En dan de rest van mijn spelers zullen hier niet tussen staan, denk ik. Nee, waarschijnlijk niet. Maar dan zal ik het zelf maar aanduiden welke speler dat was die ik zou willen in de plaats van Kagawa. En dat is Juan Mata. Ja, Juan Mata, moesten we die kunnen krijgen, dat zou gewoon fantastisch zijn. Dus we gaan 10 miljoen bieden plus Kagawa en we gaan kijken of we Shinji Kagawa terug naar Manchester United kunnen brengen. Oh, is die zoveel waard? Dat wist ik niet. We gaan toch een paar miljoenen erbij geven. En we gaan eens kijken. Kagawa, of dat zou lukken voor Joao Mata. Want ja, Mata moet toch opboksen tegen Di Maria. En dat is wel redelijk hard. Dus er zijn geen wedstrijden heel de transferperiode lang. Dus we kunnen ons alleen focussen met dit. En we hebben een transferaanbieding voor Langerijk van 4 miljoen. En we gaan dat gewoon accepteren. Want hij is toch maar onze derde keeper. En we hebben Hart en Weidenfelder. Dus er zal wel niets met die twee keepers gebeuren. Die Gigilio, 14 miljoen. Is eigenlijk niet zoveel. Ik verschiet ervan. Dus we gaan eens kijken. Schmelzer. Nee. We gaan eens even zoeken. Hè. Als we nu... Durm. Nee. Ginter. Dat is wel redelijk veel al waard, hè. Ginter, 20 jaar, level 78. En eigenlijk is het nog redelijk weinig gebruikt. Grobcrouch met 7 miljoen erbij. Is benieuwd wat ze daarvan zouden zeggen. En anders moeten we misschien ook voor een jaartje lenen. Dat zouden we misschien ook nog kunnen doen. Maar gewoon verder. Aanbieding Ivoorkust. We slaan de af. Ivoorkust is wel een mooie ploeg. Maar ja, Langerek is verkocht. Piliqueta is 24 miljoen, dat is te duur. En Mustafi gaat niet lukken, want hij speelt nog maar net bij Valencia. Oké, eens kijken. Hè. En dan Januzaj, acceptatie van het leenvoorstel.
Eens even kijken, hè. We zijn geïnteresseerd in de speler, maar we zouden 6 miljoen extra willen. Dat gaan we direct doen. Immobile plus 6 miljoen voor Lacazette lijkt me echt een mega deal. Toch zeker omdat ik gewoon niet goed kan spelen met Immobile. Houades, ja, is gewoon te duur. Joao Mata, we zijn niet geïnteresseerd in de speler die je de deal hebt opgenomen. Laten we dan Adnan Januzaj al accepteren. Dan hebben we toch al één nieuwe speler in ons team. Ik denk dat velen daar blij van zullen worden. En dan zullen we misschien eens naar een nieuwe centraal aanvallen. De Belden. En... Sadio Doumbia, 39 miljoen van Paris Saint-Germain. Ze zeggen dat Doumbia speelt geweldig en is topscorer van de competitie. We zouden tot 90 miljoen kunnen vragen. Zullen we eens proberen om 80 miljoen te vragen van Doumbia? Of zouden we echt eens proberen om 90 miljoen te vragen? We gaan dat gewoon doen. Het is Paris Saint-Germain. 90 miljoen voor Doumbia. Wie weet. Dat zou gewoon te gek voor woorden zijn. Joe Hart, transferaanbieding van Barcelona. We zouden er ook veel meer voor kunnen krijgen. Dus gaan we dat ook proberen. We gaan 40 miljoen zeggen. Dan zouden we echt een mooie deal aan Hart hebben. Dan hebben we heel veel winst erop gemaakt. Die Gilio is er niet geïnteresseerd in de speler die in de deal is opgenomen. Dus gaan we gewoon proberen om misschien dan toch eens even denken om hem gewoon te kunnen kopen voor, laat ons zeggen, 9 miljoen. Wie weet, hè. We kunnen maar proberen. Oh my god, we hebben besloten de deal voor te zetten. Sadio Doumbia had 90 miljoen. Stel je voor dat Doumbia weg is voor 90 miljoen, jongens. Oh my god, hebben we dan een goede zaak gedaan of niet? Dan hebben we alleszins heel veel cash money. Ik snap niet waarom dat Olympique Lyon nu onacceptabel zegt. We zullen 6,5 geven. Strange. Napoli aanvaardt het bod op Shinji Kagawa. Dus Helmzik voor de prijs van Shinji Kagawa. Ik ga dat gewoon doen, omdat ik echt gewoon niet graag met Kagawa speel. Dat weten jullie. We gaan het gewoon doen. Misschien doen we de verlies aan, wie weet. Maar ik denk dat dat een goede deal is. En Schmelzer... kunnen er geld voor krijgen. We gaan eens proberen om er een mooi bedrag van te krijgen. Ik zit altijd met een glitch in mijn dingen dat ik eerst alles op 9 miljoen en zoveel moet zetten om dan tot aan de 10 miljoen te geraken. Laten we 12,5 zeggen en eens kijken wat ze daarmee gaan doen. Maar we gaan gewoon een metamorfose van ons team doen op deze manier. En ik ben echt gewoon al benieuwd hoe dat er met Doumbia zit. Spurs aanvaarden ook. Eriksson voor Doumbia. Oh my god, ik denk dat ik nog liever Eriksson heb dan Hamzik. Dus we accepteren ze allebei. We zien wie dat er wil toehappen. En ik ben benieuwd. Oké, Hart hebben besloten om ermee in te stemmen. 40 miljoen voor Joe Hart. 10 miljoen voor Schmelzer. We zullen even uitstellen. Oh my god, stel je voor. We gaan hier dikke cashies pakken op deze manier, jongens. Oh, wat een transferperiode zou dit kunnen worden. 10,5 miljoen voor Digigilio. Oké, we gaan dat doen. 10,5 miljoen voor Digigilio. En dan kunnen we onze andere verdedigers gewoon verkopen. Want dan hebben we eigenlijk gewoon free Digigilio gekregen. Het was niet echt mijn bedoeling om die andere te verkopen. Doumbia is weg. We hebben nog 76,5 miljoen euro over. En nu is het dus ook op zoek gaan naar een mega topspits. Schmelzer. Accepteren. Zo zijn. En ik ga gewoon wat... Oké, voordat we misschien toch verder gaan. Hart is ook verkocht aan Barcelona. We hebben er nog 34 miljoen van over. En nu hebben we alleen Weidenfeller natuurlijk. Maar zou Weidenfeller twee keer in een blessure vallen dit seizoen? Ik denk het niet. Hè. We gaan het erop wagen om gewoon Weidenfeller te behouden. Hamzik zou willen komen. Over Eriksson hebben we nog niets gehoord. Dus ik ga gewoon even op uitstellen duwen. En wachten we dat Eriksson zou willen... En we gaan nog op zoek naar onze nieuwe... Oké, jongens. Dus Milan aanvaardt voor Digigilio. Hup, bieden hem gewoon een contract aan. Cruciale speler, eerste team. Hij zal bij ons veel meer mogen. Eriksson accepteert ook. Dus we gaan voor Eriksson gaan in plaats van voor Hamzik. Ik hoop dat ik mij dat natuurlijk niet ga teleurstellen. Maar ik denk van niet. Eriksson is ook nog jonger.
Dus welkom Eriksson. Schmelzer is verkocht. Dan zijn we aan het kijken. Sturridge, Cavani. Zo wat van die jongens. Gewoon beginnen bieden. Hè. Laag beginnen. En zien waar we gaan eindigen. Ook voor Immobile plus 6,5 miljoen. Dus dat was weer een dikke aankoop van ons. Lacazette redelijk goedkoop gekocht. Ook nog een jongster. Immobile was natuurlijk ook niet zo oud. Maar ik denk dat ik liever Lacazette zie dan Immobile eigenlijk. En nu ja, voor de rest van ons team. Hè. Eens even zoeken. Ik heb dus nog een verdediger nodig. En ik denk dat ik gewoon ga gaan voor Jan Vertonghen. We gaan gewoon heel Tottenham opkopen. Vertonghen kan zowel linksachter spelen als centraal verdedigen. Dus ja, we gaan gewoon voor Vertonghen gaan. Bieden 13 miljoen. We zien wel wat gaat geven. En ja, dan zoeken we nog altijd verder naar een andere positie. En ik denk dat ik Diote ga gebruiken. Of nee, ik denk zelfs dat ik nog een beter idee heb. En dat is om Wanyama van Southampton te kopen. Victor Wanyama, 23 jaar. Informeren naar Southampton. En zien hoe dat we die zouden kunnen kopen. En dan ben ik nog altijd aan het denken voor een spits. Eens kijken naar Spiliquet, dat maakt niet meer uit. Amini, jongster van ons, gewoon verkopen naar RSC Lens. Het geld dat we kunnen krijgen is natuurlijk goed. Ik denk niet dat je me de rol kunt geven die je me hebt aangeboden. Oké, dan belangrijke speler. Eerste team, die Gigilio. Als je niet zo'n belangrijke rol wilt krijgen, voor mij ook goed. Cristiano Ronaldo is niet gelukt. Gareth Bale is niet gelukt. We gaan proberen Bale te krijgen. Dat zou mega vet zijn. Moesten we Gareth Bale kunnen kopen. Ik ga voor 55 miljoen. Oké, Jan Vertonghen voor 13 miljoen. Dat lijkt me een zeer mooie bui. Jan Vertonghen mag zeker naar ons team komen. Ik denk dat daar niemand over gaat klagen. En dan Sturridge, 34 miljoen. We gaan al iets proberen om hem gewoon te lokken. En dan zien we wel wat we daar nog verder mee gaan doen. Want 34 miljoen is wel redelijk veel geld natuurlijk. Het is wel Sturridge, maar we zullen zien wat we nog kunnen fixen. Oké, weer een jongster die van ons kan verkocht worden. Het is een keeper, dus we gaan dat niet doen. Want we hebben toch nog wel een doelman nodig. Zeker moest iets met Weidenfeller gebeuren. Die Gigilio accepteert, dus die komt naar ons team. Welkom in de team, boy. 22-jarige jongsters, altijd leuk in het team. En Gareth Bale zouden ze wel willen verkopen voor iets meer geld. En oh, missen we Bale in ons team kunnen krijgen. Dat lijkt mij zo juicy. Dus we gaan proberen Blachikowski. Oké, Jan Vertonghen heeft geaccepteerd. Hup, gewoon klikken. Welkom in de team, Jantje. Joao Mata heb ik nog eens naar gekeken. Want ik dacht van, ja, Eriksson dan als enige centraal aanvallende middenvelder. Dat is misschien iets te weinig. Als ze zien hoe dat ik mijn team zal opstellen. Maar ja, ziet er goed uit. Erik Durm krijgt een transferaanbieding voor Freiburg. We gaan dat gewoon accepteren, want we gaan hem toch niet echt gebruiken. Zlatan Ibrahimovic heb ik geprobeerd. En oh my god, zie ik dit goed. Zie ik dit goed. Gareth Bale, 55 miljoen. Plus Blazikowski. Dat doen we. We gaan hem een dik contract geven voor 3 jaar. Cruciale speler, eerste team. En moesten we dan Gareth Bale in ons team kunnen krijgen, wordt dat onze nieuwe spits. We gaan Sturridge als backup houden. Dus we gaan hem uitstellen. Oh my god. Hoe nice zou dat niet zijn? Gewoon mega nice. En dan zeker niet vergeten om nog iemand te verkopen. Hè? Want in al deze opmaak zou ik het nog bijna vergeten om Subotic op de transferlijst te zetten. Hup, we zetten hem op de lijst. Er stond op belangstelling van AC Milan. Het is te hopen. Voilà, zei Subotic, belangstelling van Milan. We gaan gewoon accepteren. 15 miljoen is altijd goed meegenomen in de pocket. Dan hebben we gewoon Jan Vertonghen eigenlijk gratis kunnen kopen. Gareth Bale accepteert. Boom, we hebben nog 57 miljoen met nog 250.000 cashies. Dat betekent, bye bye Sturridge, we hebben u niet nodig. Want we hebben Lacazette, we hebben Ramos. We hebben gewoon terug naar altijd onze 3 spitsen. Wanyama wilt komen.
Ook mega vet. Zo belangrijk. Speler, eerste team. En dan hebben we nog genoeg geld om zelf Mata te kopen. Dus dan gaan we dat gewoon doen. Zorgen dat al ons geld op is. Hohoho, Joan Mata. Even kijken of dat ik misschien toch niemand er nog bij kan geven waarvan ik denk, die heb ik misschien toch niet nodig. Ja, Sahin heb ik eigenlijk niet echt nodig. We zullen zeggen 30 miljoen plus Sahin. Dan hebben ze wel een hele mooie deal, denk ik. Dat komt. En Dingen is niet geïnteresseerd. Wie is er niet geïnteresseerd? Man United voor Mata weg te doen samen met die speler. Dus gaan we nog eens even denken hè, wie dat we zouden kunnen kopen. Maar ja, dan gaan we. Oké, Koen Kasteels komt naar ons team. Toch nog een extra keeper die ons komt versterken. Niet de allerbeste keeper, maar het is meer als backup keeper. Die gaan het nog iets beter doen dan die andere keeper dat we nog hadden. Contracten moet ik eens kijken naar Hummels, want die was niet zo blij met zijn contract. Die moeten we wat extra geld geven. Dat is zeker mogelijk, jongen, want ja, jij verdient dat. Meer kan ik daar niet over zeggen. Zo, en we zitten op het eind van deze transferperiode. Ik hoop dat deze aflevering een beetje leuk was. Ja, we spelen volgende keer tegen Bayer Leverkusen. Het is de allerlaatste dag van de transfers, dus nog 10 dingen te gaan. Moest er iemand toevallig nog een suggestie hebben, vertel het zeker deze aflevering in de comments, want daarna is het te laat. Ik denk niet dat ik echt nog veel ga veranderen. Dus ja, Olić is terug topschutter. Misschien dat we hem nog kunnen bieten. En ik hoop dat jullie ervan hebben genoten dat de transfers een beetje goed waren. En tot de volgende keer, jongens. Have a nice day. Bye.